Rine krukelsoep en een grauwe bolle vent en een praat dat er hier. Zet zich in de goed door al dat soort dingen. En praat maar wat om, en ik kom nog meer. Iedereen stekt in de gek waarom. Zo goed, dat komt erom. Teunies aan de wier, werk voor de visken. Bij de harde veer, vlak bij zijn huis. 2 meter snoep, ieder voor een saai. Hij ging niet in die mild, geen ton huis. Iedereen stekt in de gek waarom. Zo goed, dat komt erom. Teunies aan die hap, met een eigen auto. Het is een leuke bak waar hij in zou zijn. Kleine 100 hut, geen dubbel helje. Maar natuurlijk tuin, doe en die zin. Iedereen stekt in de gek waarom. Zo